Nee, niet op je hand, op het ei. Ei. Het ei. Goed zo. Hallo. Ja, doe maar hier. Doe maar op het ei. En de eeuwige bloemetjes. Mooie bloemetjes. Ja, die ligt onder de bank. Neem maar een nieuwe. Neem maar een andere. Hier, Ellemijn. Is oké. We vinden hem straks. Ja, dat is zo'n rot papiertje. Hier, probeer deze maar. Die maar. Mooi.